Nou, hij is wel iets heel bijzonders op de fiets. Ja, een oele. Ja, het weer. Nou ja, toen ik wat lidse weer vond ik Oel altijd al echt hele bijzondere beesten. En toen dachten mijn ouders van, nou dan moeten we maar in helden. Ja, nou dat dient net zo moeilijk hoor, hè? Want ze zijn beide gekke beesten, dus dat is allemaal kleer. Wat is het weer voor een beestje? Een witwangdwerg oruil, een Afrikaanse soort. En qua karakter, hoe zou je hem omschrijven? Leef, soms een beetje bangig voor orenvogels. Leef, vriendelijk, eigen karakter. Kijk ze eens aan. Nou ja, we gaan hem altijd steeds maar mijn blokje om te rennen. Maar de hoenden en zo hebben we eigenlijk ook altijd bij ons op een handskool en zaten. Dachten we, nou misschien vindt het wel leuk om te fietsen, maar te fietsen. Iets nou vaker mooi of zoendert weer? Mij. Ja? Ja, mij. Hij vindt het altijd leuk en het is altijd gewoon leuk. Dat is haar beste vriend. Ja, dat ben echt vriend. Dus in elk geval ook een makker, steeds maar. Ja? Ja. Nou ja, meestal dan gaat er steeds maar vroeger heen, zodat het meer aerodynamisch is. Maar ja, ik vind het wel grappig. En dan gaat er helemaal Jimmy Horn heen, zo van uit de wien bij. Maar hij vindt het ook wel mooi, want dan gaat er om heen en zo. Dus. Ik behandel je met respect en doe met alle beesten met respect behandelen. En dan kom je een heel eind.